Hij is hier dus gefotografeerd, hè? Precies op deze plek. De Dokkumer Otter is al een aantal dagen het peteer van de dij. Tiet om mij bewenner Bertram Buikema van de Woudhorne op zoek naar het beestje te gaan. We waren heel verrast. We hebben een otter zien zwemmen. En ik niet alleen maar een aantal bewoners. En er was vorig jaar al sprake van dat iemand hem gezien had. Alleen krijgen hem maar eens op de camera. Maar dat is gelukt. En die foto hebben we laten identificeren door een otterkenner, Harry Bosma. Een van de otterkenners in Friesland. En die heeft dat positief geïdentificeerd als zijnde een otter. De otter waard voor het eerst in december van vorig jaar spotten troch veehouder Jelmer Borstlap die het krijgt boetendokken borket. Daarna is er een skoftje net meer sjoen. Intussen doekt het beestje vaker op. En daar zit bij meerdere bewoners ook voortendaliks de zwaar. Kijk, de gemeente wil niet alleen huizen bouwen, waar wij op zich niet tegen zijn. Hè. Wij zijn ook al 2 jaar in gesprek daarover. En die huizen komen ook niet direct aan het water, dus dat is goed geregeld. Er blijft een ecologisch te beheren strook tussen onze woningen en de nieuwe woningen. Alleen ons probleem zit in dat die strook wil de gemeente ook weer ontsluiten voor een recreatief fiets- en wandelpad. En juist dat beleefpaad zou de natuur wel eens versteuren kunnen, denkt Buikema. Hier gebeurt 50 jaar lang niks, dus dan krijg je een speciale habitat. Hier ligt ook nog het bos van Prins vlakbij. Daar zitten ook beschermde soorten, er zit ook een koekoek. De ijsvogel zit hier regelmatig op de steigers. Ja, daar moet je wel een beetje zuinig op zijn. En als we dan lezen in de natuurtoets dat dit geen verblijfsgebied voor de otter is. En de otterkenner Harry Bosma zegt eigenlijk het tegenovergestelde. Ja, dan vinden we wel dat daar zorgvuldig mee omgegaan moet worden. De otter waard waans je net spotten, maar het beestje zal vers wel weer boven water komen.